eindelijk. Daar is het dan, het nieuwe Valkenheim. Prachtig, hè? Op dit moment hebben we plek voor 38 bewoners. En ze zijn nu nog hard bezig om in juli 60 zorgpaviljoens klaar te hebben. Lopen jullie met me mee? De nieuwbouw bestaat uit 3 afdelingen. Afdeling Tibalt, afdeling Palland en afdeling Berkel. We bevinden ons nu op afdeling Tibalt, op de begane grond. Hier zien we een toekan die draagt een klavertje 4 en die brengt het geluk naar al onze bewoners. En op de achtergrond zien we Valkenburg. Deze geeft het gevoel van thuiskomen. En dan gaan we nu naar de volgende afdeling. We bevinden ons nu op de eerste verdieping, afdeling Palland. Zoals je ziet zijn de gangen ruim en voorzien van een mooie kleur. De bewoners hebben genoeg ruimte om rond te lopen. En ook hier is er een muurschildering gemaakt en deze staat voor geloof, hoop en vertrouwen. En dan nemen we nu nog een kijkje op de volgende verdieping. We bevinden ons nu op de tweede verdieping, afdeling Berkel. Hier zien we een valk die door middel van een roos liefde brengt naar al onze bewoners. En dan gaan we nu weer terug naar beneden. We hebben nu alle 3 de afdelingen gezien. Ze hebben allemaal een andere sfeer, maar toch zijn ze hetzelfde. En dan laat ik jullie nu nog even een slaapkamer zien. Al onze slaapkamers zijn ruim opgezet. Allemaal voorzien van eigen wastafel, nachtkastje en voldoende kastruimte. Bovendien uitgerust met het nieuwste domotica-systeem. Alles voor de veiligheid en comfort van onze bewoners. We bevinden ons nu in een van de 3 huiskamers. Hier kunnen bewoners samenkomen. De huiskamers zijn sfeervol en rustig ingericht, zodat de bewoner zich helemaal thuis voelt. En wil de bewoner zich nu nog meer terugtrekken, dan kunnen we deze deuren afsluiten en creëren we een prikkelarme omgeving. We zijn nu in de stoezelbadkamer. Hier kan de bewoner even helemaal tot rust komen. Voorzien van muurprojector en elektrische tillift. Comfort voor bewoner en voor medewerker. Wat is het mooi geworden. Ontzettend trots zijn we hierop. Ons nieuwe Valkenheim.